Goedenavond, dames en heren. Goedenavond, mijn naam is Herman Vinkers. En ik werd een tijdje geleden gebeld door iemand van de stichting Toon Hermans. En die zei mij, Herman, ik bel je vanwege de Toon Hermans Award 2025. En ik dacht, geweldig. Wat leuk. En heel eerlijk gezegd dacht ik er ook bij, eindelijk. Want die prijs bestaat al 24 jaar. 24 jaar. En al die tijd dacht ik, ja, wanneer krijg ik hem nou een keer? Hè? En hij is al gegeven aan meneer Maxi, aan André van Duin, de Mandolineorkest, Benny Ludeman, Freek de Jonge, Paul van Vliet, gemeente Sittard, Jochem Meijer. Ik dacht, mensen draaien er nog niet zo lang omheen. Kom er eens to the point. Dus ik zei, ja, maar goed, beter laat dan nooit. En ik denk, 24 jaar is ook wel een hele mooie symboliek. Ik bedoel, voor elke roos 1 jaar. En, dus ik zei, ja, ik ben ontzettend vereerd. Ik vind het geweldig, de Toon Hermansprijs. Ik ben zeer vereerd, ik ben heel erg blij. Ja, ik zei, ja, zeker. Ja. Dus u komt naar Sittard? Ik zei, ja, tuurlijk kom ik naar Sittard. Oh, zegt hij, dat zal Joep van het Hek ook heel leuk vinden. Ik zeg, wat heeft Joep van het Hek ermee te maken? Nou ja, zei Joep van het Hek krijgt de Toon Hermans Award. Ik dacht, Roodsmichter Poekelaar. Dus ik zeg tegen die man, ik zeg, er moest nog Louis Heisje nog horen aan. Zegt hij, ik kom niet uit Sittard, ik versta er geen klap van, zegt hij. Ik denk, nou ja, hoe dat nog? Nou ja. Maar sorry dat ik vraag, maar waarom belt u mij dan eigenlijk? Nou, Joep krijgt de prijs en het is de bedoeling dat jij een lofrede houdt, een laudatio, op Joep. Oh. Nou, tuurlijk. Joep. Ja, dat kan ik wel. Joep, kleine, grote man. Je hebt, net als Toon, de gave om elk groot theater in je broekzak te stoppen en van het immense carré een intieme huiskamer te maken. En je bent net als Toon niet meer weg te denken uit de vaderlandse cabaretgeschiedenis. En je hebt ook urenlange gesprekken gehad met Toon. Dat is heel bijzonder, dat geeft wel aan dat er een speciale klik was tussen Toon en jou. Er schiet mij iets te binnen. In 2016 is de prijs, de Toon Hermansprijs, is uitgereikt in hetzelfde jaar aan Paul van Vliet en Freek de Jonge. Die kregen er allebei 1 op 1 avond. Dus misschien is dat nog een ideetje. Ja. Ik weet niet of er ergens in de voorraadkast nog eentje staat. Ik kan me niet voorstellen. Ja, of maakt ze iedere keer een nieuw beeld. Je maakt ze misschien wel even vooruit. Ik ben er nou toch? Het is 3 uur heen en 3 uur terug, dus... Goed, maar Joep, je hebt al gemerkt, ik ben absoluut niet jaloers. Als er 1 iemand is... Nou ja, 2. Maar als er 1 iemand is die de Toon Hermans Award 2025 heeft gewonnen, dan ben jij het wel. En ik doe net als Toon, ik heb er een versje van gemaakt. En dat versje, dat heb ik gemaakt op een jou wel zeer bekende melodie. Joep en wij kennen allemaal die melodie. Dat is een melodie die al veel gespeeld wordt in deze maand. Deze. Het was december 2025, ja, ik weet het nog heel goed. Ik moest in Sittard zijn, stond in urenlange files met mijn auto voor een prijs die ik niet kreeg. En er reed weer eens geen trein. En ik dacht, tijdens die lange reis, ik wil ook wel zo'n Hermans trofee. De naam zegt het al, het is Hermansprijs. Niet dat Joep het niet fantastisch deed,
Maar waarom niet net als toen bij Paul en Freek? Gelijk maar 2. Toen ik in de Schouwburg kwam, stond de Hermansprijs te prijken op de vleugel. De zaal was nog leeg en Joepie zei als ik die prijs braaf aan hem uit zou reiken, dat ik dan van hem een lekker biertje kreeg. Maar ik had toch ook mijn best gedaan en stond net als Joep in Carré. Ik heb zelfs hier in Sittard op de markt gestaan. En ik ben bekend van radio en café. Oh, wat ben ik zielig. Ik geloof dat de jury belt en niet dat er een beeldje had. Stop. Ja, dat. Maar ik had toch ook mijn best gedaan. En stond net een Joep in Carré. Ik heb zelfs hier in Sittard op de markt gestaan. En ik ben bekend van de radio en café. Oh, wat ben ik zielig. En toen kreeg ik een mooi idee. 16 december, zo rond 11:00. Joepie weet het nog heel goed. Zijn kleedkamer was leeg en ik zei, als hij niet in mijn kofferbak zou kijken, dat hij dan van mij een lekker biertje kreeg. Dan wil ik nu de man die het zeer heeft verdiend, Joep van Teckenen. Als er één iemand is die het heeft verdiend, is het Joep. En ik wil Joep, de prijswinnaar van de Thomas Hermans Award 2025, op het podium roepen middels een korte imitatie. Ik kan zelf helemaal niet imiteren. Toon wel, voornamelijk vogelgeluiden. Jochem Meijer kon ook heel goed imiteren. Ik niet. De enige imitatie die mij lukt is Jochem Meijer die Herman Vinkers imiteert. Waarbij je moet aantekenen dat Jochem Meijer het stuk beter doet dan ik zelf. En ik wil, Joep, ik wil je op het podium roepen door een imitatie van de kleine Joepie Joepie. Joepie Joepie. Dames en heren, Joep van der Dijk. Ik even de knuffel. Gefeliciteerd, Joep. Ja, hey. Ga jij wat zeggen? Oh. Herman loopt weg? Oh, dan weet hij niet dat hij nu van mij... Herman. Herman. Kom eens. Dames en heren, de prijs is voor Herman Vinkers. Nee. Er is al gebeld. Oké, het komt allemaal. Nou, dank u wel. Ik heb de prijs. En ja, ik heb vaker een prijs gehad en die werd al uitgereikt met veel plezier. Maar ik heb nog nooit zo hard gelachen als net om mijn vriend Herman Vinkers. Echt geweldig. Geweldig. Ik wil iets zeggen. Het is algemeen bekend, ik heb het vaker verteld, dat Toon Hermans voor mij echt de man was die mij op het toneel riep. Toen ik als 11, 12 jaar jongetje in Carré zat met mijn ouders. En ik kom uit een gezin van 8 kinderen. Ik was nummer 7.
En de familie was allemaal bezig met sport. En die wisten precies welke Oekraïense volleyballer tegen Polen in 1804 gescoord had. Die wisten dat allemaal. En ik was de enige die altijd naar plaatjes van Toon Hermans en van Wim Kan en van Wim Sonneveld zat te luisteren. Dus mijn ouders voelden waarschijnlijk wel dat ik die kant uit wilde. Die hadden wel goed oog, ook al hadden ze 8 kinderen. Ze hielden ze alle 8 goed in de gaten. En toen mocht ik een keer, zij gingen naar Toon Hermans. En toen zei mijn vader, jij mag mee. Nou, ik vond dat fantastisch. Ik moest wel mijn zondagse pak aan. Dat was toen nog zo. En toen ging ik naar Carré. En toen zat ik weet ook precies waar ik zat. En toen ik later speelde, ben ik toch heel vaak even 's middags op die stoel gaan zitten. Want daar begon het namelijk dat ik dat enorme prachtige Carré... Deze zaal is ook niet lelijk, maar dat prachtige Carré... ja, je moet toch wel lullig zeggen. En dan zat ik daar en dan keek ik om en ik zag dat Carré helemaal vollopen. En dat was zo fantastisch en prachtig. En Toon, die kwam op en die begon die show... En die stond er met zijn handen in zijn zak. En die maakte er inderdaad meteen een klein cafeetje van. Een klein kroegje van. Hij maakte dat. En ik vond dat zo gezellig. En ik had mijn moeder zo lang niet zo hard zien lachen. Echt waar. En mijn vader. Het was echt... En ik zat vooral heel erg naar Toon te kijken. Maar ik zat ook heel veel om te kijken. Ik denk, jeetje. En ik dacht ook, jezus, dat is goed geld verdienen. Dat dacht ik ook. Maar ja, ik wist later ook niet dat dat niet zo werkte. Maar het leuke was... Ik vond het geweldig. En toen stapte ik s'avonds in de auto met mijn ouders. Een stukje lopen naar de Weesperzijde, daar stond de auto. En toen ging ik achterin zitten. En als 11-jarig jongetje zei ik tegen mijn ouders... ik weet wat ik ga worden later. En toen zei mijn moeder heel lief, wat dan? Ik zei, ik word Toon Hermans. En toen was het even stil. Toen zei mijn vader, nou, de eerste grap heb je al gemaakt. En zo begon het. En toen begon ik op te treden. En dat ging in het begin, de eerste 10 jaar. Dan kun je zeggen, ja, dat weet ik nog. Nee, dat weet niemand. Ik heb in alleen maar lege zalen gestaan. Ook in Sittard, ja. Er was helemaal geen hond. Niemand die naar me kwam kijken. Maar goed, ik heb doorgezet. Ik wilde het per se. En toen in 1984, toen had ik zo'n nummer lenen, betalen op de televisie. En opeens vond iedereen me wel leuk. En toen kwamen er heel veel mensen en toen liep het goed en toen liep het fantastisch. En toen heb ik de eerste oudejaarsconferentie gedaan. Waarvoor volgens mij heel veel leuke grappen zaten. Maar iedereen zei, oh ja, Buckler. Ja, weet ik ook wel. Maar er was meer leuk. Maar goed, maakt niet uit. Dat heb ik gedaan. En toen ongeveer in 1995, toen was ik op tv met een show. En Toon en ik hadden elkaar ooit een keer de hand geschud bij ergens. Daar waren heel veel fotografen bij en we gaven elkaar de hand. En er was geen gesprek mogelijk. Dat lag niet aan hem, dat lag niet aan mij, maar dat lag aan het geklik van die fototoestellen. En toen op een ochtend neemt mijn zoontje, die was 4,5, 5, Julius, die nam de telefoon op en die zei, papa, ik zei ja, Toon Hermans aan de telefoon. Ik denk, zo de mieter op, man. Ik denk, Johan Cruijff zou bellen, maar dit kan ook, is ook goed. En ik nam op en ik zei met Joep. Jongen, zei hij. Met Toon Hermans. Ik zei, ja, meneer Hermans, goedemorgen. Ik heb gisteren naar je gekeken op de televisie. Ja, ik vond het fantastisch. Ik vond je geweldig. Je bent scherp, je bent snel. Geweldig. Ik zei, nou, dank u wel, meneer Hermans. Ik heb het na een kwartier uitgezet. En dat vond ik zo geweldig, die grap. En toen zei ik, maar waarom? Zei die jongske, zei hij. Het is een klein kastje. Het is maar een klein kastje. En in dat kleine kastje wil ik niet de hele avond zo'n heel klein mannetje doorheen zien lopen. Neem je rust. Nou, dit was het. Dag, Toon. En dat was zo geweldig. En toen later, toen was ik inderdaad al heel beroemd. En toen ging ik zelf 6 weken in Carré spelen. En daar moest ik al heel erg aan denken. Heel erg aan denken aan die dag dat ik bij mijn ouders ging. En dat ik was. Nou goed, al die dingen. En ik ging in Carré spelen. En er was in de tijd dat ik mocht heel veel interviews geven. En wat ik nu ga zeggen, dat klinkt heel arrogant. Maar dat bedoel ik niet zo. Maar ik gaf zoveel interviews dat ik op een gegeven moment het woord Joep van 't Hek niet meer kon horen. Ik kotste op die naam. Oh, ja, nee, zo begonnen. Ja, ik kom uit het Gooi. Uit het hockeygezin. Dat hele verhaal. En toen belde het Parool. En die belde mij, de hoofdredacteur.
de verguisde Matthijs van Nieuwkerk. Ja, zo erg, hè. En die belde mij. En die vroeg aan mij of ze mij mochten interviewen. Omdat ik 6 weken in Carré ging staan. En Parool is een Amsterdamse krant. En is ook mijn krant. Ik dacht, ja, dat doe ik. En toen dacht ik, maar ik wil er eigenlijk helemaal niet meer. En toen belde ik Matthijs terug. En zei ik, Matthijs, ik heb een ander idee. Een beetje een gek idee. Mag ik, voordat ik 6 weken in Carré ga beginnen... mag ik Toon Hermans interviewen? Dat ik Toon Hermans interview en vraag wat mij nu te wachten staat. Nou, dat gingen ze regelen, hebben ze Toon gebeld. En Toon zei, ja, wat moet die jongen dan? En wat moet ik dan? En dan moet ik met die jongen praten. Nou, uurtje. Ik kreeg een uurtje. Nou, toen ben ik naar Bos en Duin gegaan. De fotograaf Wubbo de Jong was erbij. Mieke was erbij, die kan dit verhaal bevestigen. En ik kwam daar binnen en we gingen lunchen. En het Hollandse kon het niet. Er zat dus een komiekje, dat was ik en de grote Toon Hermans. En op tafel stond een pot Calvé pindakaas. Nou, Nederlandser kan je het niet meer krijgen. En we kregen een gesprek. En hij had dus een uurtje. En we kregen een gesprek, het begon om 12:30 's middags. En we raakten in gesprek over theater. En in gesprek over theater in de zin van dat het... Hij vroeg mij dingen, hoe ik dat dan deed. En ik vertelde dingen hoe ik dan dingen ervaarde. En ik had inmiddels best wat kilometers gemaakt. En toen, ik had toen in die tijd had ik een programma dat heette De Waker, De Slaper en De Dromer. En dat speelde zich af in een studentenhuis. En toen wilde ik... de show begon met dat ik door een aantal vrienden dronken in een kroonluchter was gehangen. Dus als het licht opging, zag je een enorme puinhoop. En ik hing dan in die kroonluchter. En dat had ik 1 keer gedaan en dat werkte niet. Dus niemand kon erom lachen, niemand vond het leuk. Wat bleek, niemand zag dat goed. En ik wist 1 ding, dat vertelde ik aan Toon. Ik wilde er niet meteen een spot op zetten. Heel goed, zei hij. Heel goed, heel goed, heel goed. En dat heb ik toen opgelost met een peertje. Met een peertje. Waarop hij zei, nou, ik in 1954, toen was ik geboren... En toen kwam hij met prachtige verhalen. En Mieke kan dit bevestigen. Ik ging uiteindelijk s'avonds om 6:45 verliet ik de tent. En ik heb nog nooit met iemand... want ik heb best veel gesprekken met collega's en met mensen... ik heb nog nooit met iemand zo goed over theater kunnen praten. Ja, en met Herman Vinkers. Dat was ik sowieso. Ik heb nog nooit zo goed met iemand over theater kunnen praten. Wat hij onder andere ook vertelde... dat hij in Carré speelde... en de binnenkant van de lijst van Carré was wit... Dat is niet goed, zei hij. Dat is niet goed. Dat leidt af, dat reflecteert te veel. Dat had hij zwart laten maken. Dat had hij zo gevoeld. Had hij tegen de directeur gezegd, dat maken we zwart. En als ik weg ben, mag je het weer wit maken. En ik betaal die pot verf wel. Nu, echt zoveel jaar later... de lijst van Carré is nog steeds zwart. En let u maar op, in alle theaters is de lijst zwart. Daar dacht Toon Hermans over na. Toon Hermans dacht over alles na. En dat deed hij zo ontzettend goed. En ik kan me niet een beter gesprek herinneren dan toen. Ik wil eindigen met iets anders. Toon is voor mij altijd... Ik heb heel veel naar video's van hem gekeken. Ik heb heel veel naar platen geluisterd. En heel veel ook weer... Ja, ik dacht, wat is dit toch ontzettend leuk. De moeder van mijn vrouw, die 2 jaar geleden overleden... of vorig jaar overleden is... die was aan het eind van haar leven een beetje mistig, zoals we dat netjes zeggen. Die wist het allemaal niet meer zo goed. En als die bij ons kwam, en we waren met haar in gesprek... en dat weet u zelf, met oudere dames... ja, dan werd het een beetje lang. En wat deden we dan? Dan zetten wij een iPad op tafel met Toon Hermans. En dan zat die vrouw te gieren van het lachen. Nog meer Toon, nog meer Toon. En dat was echt fantastisch. Die man, en dan zat ik daar weer naar te kijken. Als jochie die ook alweer een tijdje meedraait. Dacht ik, Jezus, wat is die man toch goed. En wat doet hij dat toch goed. En wat doet hij dat toch fantastisch. Nu is het zo. Een aantal jaren terug speelde ik echt lang geleden in Drachten. Ook nog met Cabaret Nar. En er kwam helemaal niemand. En toen op een gegeven moment was het heel erg druk. En ik was helemaal verbaasd. Ik zei tegen de directeur, Roel Oostra... Ik zeg, Roel, het is hartstikke leuk. Ja, Roel was een ouderwetse theaterdirecteur. Hij zei, ja, vorige week speelde Toon Hermans hier. En toen ben ik even van tevoren voor het doek gaan staan. En dan had ik tegen het publiek gezegd, allemaal hartstikke leuk dat u er bent. Maar dat is ook goed en dat moet u ook blijven doen. Maar volgende week komt er een jongen en die is ook wel grappig. En ja, kom maar kijken. Nou, kom maar kijken. En het is niet zo duur, kom maar kijken. En toen had hij dus ik had aan Toon Hermans te danken dat ik opeens veel meer publiek in de zaal had.
En Roel Oostra is altijd mijn grote voorbeeld, net als Toon, maar dan als theaterdirecteur, want daar zitten ongelooflijk veel eikels tussen. Maar heb ik hem leren kennen. En Roel is in 1985 is hij met pensioen gegaan. En vanochtend, toen ik hier naartoe reed, want ik moest hier vroeg zijn om te repeteren. En toen, op het moment dat ik kwam, toen kreeg ik een pakje in mijn handen. En dat pakje, dat kwam van de dochter van Toon Hermans. Oh, sorry, van Roel Oostra. Want Roel is 2 weken geleden op 104-jarige leeftijd overleden. En ze had in de kast van haar vader had ze dit boek gevonden. Het kladboek van Toon Hermans. Nou, ik heb het inmiddels in de auto al helemaal doorgelezen. Want ik word gereden, op mijn niveau is dat zo. En ja, dat u niet denkt, god, die knalt met een boek van Toon op een paal. Dat ook niet. En het is geweldig. Het is uit de jaren 50. En er zit nog een oud programmaboekje in van De Kleine Comedie. Het is werkelijk echt een schitterend boek. En wat ik zo ontzettend mooi vond, dat ik meteen uit de auto zijn dochter belde. En ik vroeg, nou ja, ik wist dat het sterfbed en zo, hoe dat was. En ze zei, ja, het is wel iets moois over mijn vader te zeggen, de 104-jarige Roel, die eigenlijk altijd haarscherp is gebleven tot zijn overlijden. Echt helemaal goed. En een 104-jarige best wel een beetje lang sterfbed had. En ze zaten bij en ze probeerden vader nog een beetje vrolijk te maken, zo, terwijl hij benauwd was. En zette wel eens een liedje op. Had helemaal geen zin. Nee, deed hij weg, zo met zijn hand, hoeft hij meer. En zijn laatste woorden waren van de 104-jarige Toon Hermans. Of van de 104-jarige Roel Oostra. Zijn laatste woorden waren: wat ruist er in het struikgewas. Nou, dat is toch prachtig. En daarom, ik heb heel veel prijzen gehad, maar ik ben onbedaarlijk blij met de prijs en helemaal blij met de man die hem aangekondigd heeft. Dank u wel. En ik wil even een beetje water. Droge bek ervan, man. Ja. Maar dit zijn ongeveer... Ja, ik zou hier gewoon nog 4 uur kunnen staan om over Toon te vertellen hoe iemand mij gewoon geïnspireerd heeft. Maar ik wil graag heel klein eindigen met een, ja, toch wel zeer dierbaar liedje. Oma was ongeveer 80. Ome Willem was ook net zoiets. Ze vonden het leven nog prachtig. Ze zaten nog recht op de fiets. Ze zagen elkaar alle dagen. In het dorp, in het kleine café. En ze hielden van sarre en plaag. Terwijl ze biljart, die twee. Café biljart, klein stukje groen voor het eenzame hart. Het schuifje zegt klik, balletje tik. De ene ben jij en die andere ben ik. Het was steeds een sigaar en een slokkie. Al hezen ze niet meer zo snel. Ze keken niet eens op hun klokkie. Ze gingen zo op in hun spel. En boven het groen van het laag, daar leken ze jonger, zo waar. Ze probeerden elkaar af te maken, maar ze konden niet buiten elkaar. Café biljart, klein stukje groen voor het eenzame hart. Andere tik. De ene ben jij en die andere ben ik. Het was koud. Eind januari. En Willem stond al aan de tap. Toen kwam iemand zeggen dat Arie niet kwam. Eerst had het toch iets van een grap. En Willem, het was een aparte. Hij zei toen hij de boodschap ontving:
Alleen kan een mens niet bejaarden. En hij pakte zijn pet. En hij ging. Café Biljart. Café Biljart. Klein stukje groen voor het eenzame hart. Schuifje zegt klik. Balletje tik. De ene ben jij. En die andere ben ik. Café Biljart. Café Biljart. Klein stukje groen voor het eenzame hart. Schuifje zegt klik. Balletje tik. Die ene ben jij. En die andere ben ik. Appelbomen in de zomerzon, 7 dikke tranen op een bruidsjapon, 15 zomersproetjes op een waan, 2 enorme zoenen, 2 op de kaan, en 36 liedjes waar ik veel van hou. 24 rozen, 24 rozen, 24 rozen voor jou. La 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 la. 15 mooie meiden in een boerenschuur, 46 zieltjes in het vage vuur. 2 fanfares en een oempapa. 1 begrafenis met koffie na. En 4 papieren vliegers aan een touw. En 24 rozen. 24 rozen. 24 rozen voor jou. 16 bisschopsmeiders op een lange rij. 1 klein moederig vlekje op een damesdij. 9 dominees op carnaval. 2 olijven en een bitterbal. En 4 verliefde wolken in het blauw. En 24 rozen. 24 rozen. 24 rozen voor jou. 24 rozen. 24 rozen. 24